Proefmar lanceerde onlangs hun eigen blond biertje. Dit weekend werden de eerste Proefmar biertjes op de markt gebracht. Het idee vloeit voort uit de creatieve denktank van het IJsselsteinse duo. De agenda is vrij leeg, maar we zijn met verschillende dingen bezig. We hebben van alles in ons hoofd zitten, dus zodra er ook maar iets kan, dan hopen we dat we toch iets leuks kunnen neerzetten. Ja, iets meer dan een jaar geleden zijn we overgegaan naar Nummer 1, een van de grotere boekingskantoren voor carnavalsartiesten in Limburg. Dat heeft ons ontzettend veel werk natuurlijk ook uit handen weggenomen en daardoor is er ook ruimte voor allerlei nieuwe initiatieven. En daar is dit initiatief, het Proefmar blond biertje, ook uit ontstaan. Die is, ik denk vorig jaar tijdens de carnaval ontstaan. Vervolgens hebben we met elkaar over nagedacht van wat willen we dan op de markt brengen. Waar zijn we zelf naar op zoek? Wat past bij ons verhaal en bij het verhaal van Proefmar. Daarom zijn we met een bekende brouwerij voor ons uit België zijn we in contact gekomen. Daar zijn we naartoe geweest en daar zijn we samen op zoek gegaan naar het Proefmar blond biertje. En daar is dit bier uitgekomen. Waar we ontzettend trots op zijn en waar we dus vandaag eigenlijk mee de wijde wereld in treden. Tamara Konings, die het tijdens de lancering van het bier moest doen zonder broer Stef, hoopt het carnavalseizoen toch een beetje kleur te geven. Ja, we hebben een nieuw liedje geschreven en de clip die is opgenomen, daar zijn we ook heel druk mee bezig. Dus die komt eraan. En we gaan gewoon meedoen en we hopen dat we toch vastelovend bij de mensen thuis kunnen brengen. En zodra de kroegen open kunnen, zodra er iets kan, dan gaan we gewoon volle gas weer vooruit. 28 november dan gaan we het liedje bij Pelemaas presenteren via Pelemaas TV. Dus kijk vooral, dan ga je het zien.